Ah, wel? Wat zijn jij nu aan het doen? Ze zijn foto's aan het pakken voor de nieuwe brandweerkalender. Ja, en zo iemand, een BV-uur, en eigenlijk een BVIO. En jij gaat dat blussen? Met zo'n klein slangsken? Ja, waarom niet? Ja, die schuren zal nog langer branden. Hé, jawel. Wat gaat er nou met die non doen? Nee, Ja, dat is onze speurhond, hè. Speurhond. en een speurhond. Ja, die speurt alles op. Maar daar de zwiefer van in huis. Oeh.